Traditiegetrouw vindt aan het einde van het lopende culturele seizoen de presentatieavond voor het nieuwe programma van Schouwburg Venray plaats. Tijdens deze avond krijgen de gasten alvast een voorproefje over wat het nieuwe seizoen te bieden heeft. En dit jaar was dat voorproefje wel heel erg letterlijk. Er werd namelijk aan alle gasten een Piccolini gepresenteerd. En daarmee maakte het deze presentatieavond anders dan anders. Nou, er stond een heel erg groot scherm op het podium van 17 meter breed bij 6 meter hoog. Daar was een hele grote projectie op van allemaal thuissetting. En we hebben allemaal artiesten gezien die inbelden. Ja, van Leon van der Zanden, Tineke Schout die belde nog even in, Frans Bauer, dus van alles wat. Nou, we vinden het altijd heel erg speciaal natuurlijk dat we een presentatieavond mogen gaan houden. Het uitkomen van het nieuwe seizoen is natuurlijk wel echt een momentje voor ons en ook voor onze grote bezoekers. Daarbij doen heel veel theaters het eigenlijk. Bijna ieder theater wat ik ken heeft een presentatieavond. En het is natuurlijk heel erg leuk om dan in één keer een hele grote show neer te zetten en te laten zien wat we allemaal hebben. Dus ja, een beetje een grote onthulling van het programma. En dit programma bestaat ook dit jaar weer uit een heel scala aan bekende en minder bekende namen. We hebben onder andere Tineke Schouten, Sofie Goedsman. We hebben van Sammy With Love. Er staat Freek Bartel samen met Stanley Burleson op het toneel. We hebben Isabel Benar, een hele mooie dansvoorstelling. We hebben het Zwanenmeer. Zoveel. Echt van alles wat. Guido Weijers. Het staat eigenlijk allemaal in de brochure groot uitgezet en ontzettend veel. Een paar acts lieten zichzelf al zien tijdens deze avond. Een van hen was de Vlaamse cabaretier Bert Gabriels. Ik ben een nieuw programma aan het schrijven, het heet Geluk zoeken. Dus als iedereen die iets wil weten over geluk of zo, kom en ik leg het even uit. Want mensen zeggen altijd dat mensen op zoek zijn naar geluk, maar dat is niet waar. We zijn niet op zoek naar geluk, hè. Dat is niet waar, hè. We zoeken dat niet, hè. Ik zoek dat niet. Nee, ineens dat overkomt u. Hè. Ineens heb je geluk. En daarna is dat weg. Dus dan is het normaal dat je op dat moment denkt, oei, waar is het nu? Maar dat is niet zoeken, hè. Dat is gewoon denken, het was hier toch. Snap je? Dat is niet zoeken, hè. Dat denk van, waar is dat nu naartoe? Dat is niet zoeken, snap je? Want ik heb zelf, ik kom uit een Vlaams. Naast cabaret was er ook muziek van The Originals. Nu sta je hier recht voor me. Je weet niet wie ik ben. Ik ben Erik van The Originals. Hey. Een hele fijne vent. Oh, mooie vrouw. Jij straalt uit het publiek. Daarom til ik jou met woorden op dit voetstuk van muziek. Nu staan we oog in oog en zing ik hier voor jou, om je zomaar te bekennen dat ik een beetje van je hou. Vrienden van de Schouwburg kunnen inmiddels al hun kaartje bestellen. Voor de niet-vrienden is er iets nieuws bedacht. Het grootboekersvoordeel. Als je 6 voorstellingen en meer bestelt, dan kun je vanaf 27 mei gaan boeken. En de vrije verkoop staat op 30 mei. Tijdens de avond was er naast cabaret en muziek ook nog muziekcabaret van Piepschuim te zien. En een mevrouw die doet mijn was. Ik heb een luier voor de plas. Soms mag ik even buiten lopen. Met mijn looprek langs de ruiten. Mag ik eventjes naar buiten. Al mag ik toch niks kopen. Er staat een foto op de schouder. En daarop een oude vrouw. Ik heb geen idee wie zij moet zijn. En dan slik ik bakken medicijnen. En zit ik weg te kwijnen. Ze krijgen mij niet klein.